Een goede dag iedereen. Vandaag zijn wij in Gistel in West-Vlaanderen. Leuk stadje. Waar we de abdij ten Putte terugvinden. Of ook wel de Sint-Godelief-abdij genoemd. En wat hier zo speciaal aan is, wel, de heilige Godelief was een Vlaamse heilige die hier op deze plaats blijkbaar vermoord is. En zoals zo vaak groeit het dan uit tot een bedevaarsoord en komen daar zustertjes wonen. Dus we gaan nu deze abdij eens bekijken. We zien hier het hemd zonder naad. En volgens de legende heeft de heilige Godelief dat hemd nog gedragen. Of dat zeker is, dat kunnen ze dus niet bevestigen. Maar wetenschappers hebben wel ondervonden, door het te onderzoeken, dat het minstens wel uit de tijd van Godelief dateert, dus uit de middeleeuwen. En we dalen nu de gevangenis van Godelief in.
En dit was de plaats waar Goddelief gevangen zat voordat zij vermoord werd. Eigenlijk hebben die heiligen altijd nogal wat meegemaakt. De heilige Dinfre, de heilige Goddelief, de heilige Gerbernus. En je ziet, dat is hier nog altijd een bloeiend bedevaarsoord waar men kaarsjes komt branden, water komt halen en ook gewoon tot rust komt. En we gaan zo meteen zien naar misschien wel het bijzonderste aan deze abdij, de plaats waar Goddelief in de waterput werd gegooid toen ze gebrugd was. En dat water zou heilige krachten hebben gekregen daarmee, want de eerste abdis van Gistel hier dus, had haar ogen daarin gewassen en zij was blind en werd door dat heilige water genezen eigenlijk. Dat is van de legende en nog steeds gaan veel mensen daarheen naar dat water. En je kan het ook meenemen, dat water, dus dat is een bronnetje, dus we gaan daar eens naar kijken. Dit is de mirakelput uit de 17e eeuw. Hier zou het lichaam van Goddelief ingedolpen zijn geweest. En beide vaders kwamen dan hier om hun gezicht en hun ogen te wassen in het water van deze put. Nu ondertussen is dat iets moderner al. Men kan gewoon hier op duwen en het komt water. Eigenlijk water dus. Dus, voilà. Hier is ook nog een winkeltje met een kaarsenautomaat en een klein beetje verderop, als ik me niet vergis, kan je hier ook water kopen. Immens diep. Ik zal proberen te filmen, maar het is moeilijk te zien hoor. Kijk, kijk, kijk. Die put is immens diep. We vinden hier een reliquie terug, het linker sleutelbeen van de heilige Goddelief.
En ook hier in de kerk vinden we een beeldje van Goddelief met daaronder een stukje gebeente. Stukje gebeente van de heilige Goddelief en aarde doordrongen van haar bloed. Ziezo, dat was het voor vandaag. Ik zou zeggen, kom zeker eens langs in Gistel aan de Sint-Godelieve-abdij. Zeker de moeite. En tot een volgende reportage.